Siepstoffelesje, scène 0, take 0. Hartelijk welkom mensen bij weer een nieuw seizoen eigenlijk van Siepstoffelesje. Zoals jullie zagen hebben we ook zelfs een hele officiële filmklapper. Ik weet niet hoe het heet, maar Marco die heeft er net even mee geklapt. Met Siepstoffelesje erop. Nou, superleuk dat jullie weer kijken sowieso. En welkom in de nieuwe showroom ook van Budgetstoffen. We zijn verhuisd naar een nieuw pand. We hebben een hele mooie nieuwe showroom gemaakt. Daar nemen we nu de stoffenlesjes op. Voor het nieuwe seizoen willen we openen met een aflevering over Tulle. Maar wat is Tulle nou eigenlijk precies? Nou, Tulle is eigenlijk niet meer dan een stof met heel veel gaatjes erin. En het valt onder de categorie kant. Tulle werd vroeger natuurlijk allemaal met de hand gemaakt. Natuurlijk een enorm arbeidsintensief werk om al die kleine gaatjes te weven. Dat werd gedaan, daar komt de naam ook vandaan, in het Franse plaatsje Tulle. De dubbel L, de Tulle met de dubbel L, nu schrijf je de Tulle met een enkele L. Ook bekend van de ontzettend bekende 1970 overleden Jacques Pils, die komt ook uit Tulle. Daar komt het dus vandaan, lang geleden. Ik heb al een klein beetje uitgelegd wat het is, zeg maar je hebt natuurlijk in de Tulle ook verschillende soorten en maten. Ik heb hier drie stapeltjes liggen, dat zijn eigenlijk al drie verschillende soorten Tulle die wij hier hebben. Je kent natuurlijk de ordinaire Tulle. Goedkopere Tulle die wat stijver is, zeg maar. De Lycra Tulle hebben we hier en we hebben de Stretch Tulle. Nou, waar wordt het nou eigenlijk voor gebruikt natuurlijk? Het wordt natuurlijk heel veel voor decoratie gebruikt, aankleding van feesten. Maar ook voor kleine Elzaatjes, kleine doornroosjes, de prinsessenjurken worden natuurlijk. En met de carnaval worden er natuurlijk ook prinsessenjurken van gemaakt. De Lycra Tulle wordt heel veel voor sportkleding, badkleding, danskleding, dat soort dingen wordt dat gebruikt. Maar ook voor bovenstukjes, je ziet zoals bij kunstschaatsen, zeg maar, de bovenstukjes van de nude Lycra Tulle wordt dat ook gemaakt. En de Stretch Tulle en de gewone Tulle wordt ook heel veel, zei ik al, voor deco, voor bruiloften bijvoorbeeld gebruikt. Vooral tegenwoordig zien we heel veel die Stretch Tulle die wij hebben, dat is een hele mooie kwaliteit. In pasteltinten zeg maar, wordt die heel veel gebruikt voor het aankleden van een bruiloft in combinatie met een linnen bijvoorbeeld. Maar niet alleen voor de aankleding van de bruiloft, ook voor de bruidsjurken wordt die heel veel gebruikt. Heel veel laagjes over elkaar. Een mooie deze champagnekleur bijvoorbeeld, die verkopen er heel veel voor. Mensen die hun eigen bruidsjurk maken, dat is superleuk. Hoe krijg je nou dat, je ziet ze wel eens, de tulle rokjes met het wijde effect. Ik heb er zelf ook in aan vandaag getrokken voor de gelegenheid. Die staan natuurlijk heel wijd, maar het is wel mooi soepel. Dit wordt het bovenste laagje. En daaronder wordt dan een laag harder tulle gebruikt. Zeg maar. Zo krijg je het wijd uitstaande effect met de zachte look van de stretch tulle eroverheen. Dat is het eigenlijk, de tulle. Dan wil ik afsluiten met nog wat tips voor het verwerken van de tulle. Het ligt er een klein beetje aan welke tulle je gaat gebruiken natuurlijk. Maar het is natuurlijk lastig te spelden omdat er allemaal gaatjes in zitten. Dus daarvoor zou je ook eventueel patroongewichtjes kunnen gebruiken. Dat is wel een goede tip. En even kijken wat we nog meer voor tips hebben. Oh ja, qua naald kun je gewoon een universele naald gebruiken eigenlijk. Want het is vrij makkelijk te naaien wel. Dat was het. De eerste aflevering. Nieuwe seizoen. Voor dit jaar weer. Ik hoop dat jullie weer genoten hebben. Ik wel in ieder geval. Tot de volgende keer. Doei!